Deze week spraken we elkaar en toen was het nipt een verlies. Dit is wel lekker, hè? Ja, zeker naar twee tweede plaatsen, waarin dat net niet was en dan nu net wel. Dus dat is wel leuk, ja. Ja, kun jij jouw laatste kilometer eens beschrijven? Ja, het was eigenlijk heel hectisch, de finale. Het was gevaarlijk, ook met die middenbermen, veel draaien en keren. Maar ik wist gewoon dat ik de laatste bocht bij de eerste drie moest opdraaien, omdat dat nog 350 meter was tot de aankomst. En ik draaide als derde op, dus dat was perfect. En ik ben dan gewoon mijn sprint aangegaan. Ja, gisteren bleven de 12 rensters vooruit. Daar baal je denk ik van. Maar dan win je die sprint wel met heel veel overtuiging daarachter. Schept dat nog vertrouwen voor vandaag? Ja, ik was wel een beetje gefrustreerd gisteren. Ik vond het jammer dat we ze niet al teruggepakt. Maar er was niet echt een ploeg. Ah ja, mijn ploeg was er eigenlijk ook niet echt. Maar dat was een beetje jammer. Maar vandaag haalden we ze wel terug in de finale. En dus kon ik wel een kans gaan. Ja, wat zegt jou deze overwinning? Want je klopt toch weer Lisa onder andere. Ja, dat geeft wel zelfvertrouwen voor de toekomst. Het is wel mooi dat ik zo mijn seizoen bijna kan beëindigen. Dus ik hoop voor volgend jaar nog meer. Morgen nog één dagje afzien? Ja, morgen zal niet echt mijn dag worden, maar ik ga er wel terug in vliegen.